We zijn vandaag bij iMaintain en we vinden het ontzettend gaaf omdat we verschillende gamechangers uit de industrie hier verwelkomen. En vooral kennissen delen met elkaar. Heel erg leuk evenement. Ik zat net aan de tafel en dan zie je 3 grote onderhoudsinstallaties. Gewoon een verschillende filosofie wordt gekozen. Daar neem ik gewoon dingen van mee terug die wij scherper kunnen uitvoeren. Dus ik vind het hartstikke interessant. Ik ben heel enthousiast over het event, over de opzet, over de wijze waarop het gebracht is. Veel nieuwe verhalen, wat er eigenlijk speelt in asset management land.